Precies 3 jaar geleden was er alles een delegatie uit Malta te gast op BC Broeken. En deze week waren ze weer terug. Want op het kleine eiland Onger-Italië, daar loopt het onderwijssysteem nog steeds net zoals het zou moeten. En daarom reist deze delegatie de halve wereld rond om andere onderwijssystemen te bestuderen. We hebben een delegatie uit Malta van het ministerie van Onderwijs. En die hebben ooit al een bezoek gebracht aan Broeken in 2013. En dat is toen eigenlijk zo goed bevallen dat ze zeiden van nou, we willen nog een keer terug naar Nederland. En zeker naar Roermond en naar Broeken. Omdat bij hun nu een aantal kwesties spelen, met name rondom de nieuwe inrichting van het beroepsonderwijs. Van wie ze dat het beste zouden kunnen aanpakken. Ze komen hier kijken naar wie weer dat binnen het VMBO doen en binnen de HAVO doen. En wie weer ook de aansluiting geregeld hebben met het MBO en met het HBO. We came here as a delegation from the Ministry of Education in order to study and get familiar with your education system, which we are interested in, especially with regards to the different routes that you offer to your students. Is there not an option to choose something in Malta? Actually, there is a number of options, but it is not structured in your way, so to speak. Die spreken dus de hele tijd over van we moeten ons systeem veranderen. En wat we weer in het gesprek naar voren hebben gebracht is zo van moeten we weer niet meer het systeem aanpassen aan eerdere leerling. Ze moeten niet één systeem, als ze een nieuw systeem pakt, dan heeft dat ook weer een aantal tekortkomingen. En ze zeggen van one size fits all, en we zeggen one size fits one. Dus wie kent ze die systeem zodanig inrichten dat dat meer kan inspelen op alle verschillen, op meer verschillen dan nu het geval is. Zonder dat het dominante systeem, zal ik maar zeggen, weer opnieuw gaat veranderen met toch weer bepaalde tekortkomingen. We visited a number of other European countries. For example, we visited Finland, we visited England. We went also outside Europe. We just visited Singapore. So we're learning quite a lot from a number of high-performing education systems. One of the lessons that we've learned is that there is no one size that fits all. So every country needs to learn from other systems, but the most challenging part of it is that you come with your own education system that reflects your own context. Ik begreep van hun ook dat ze nogal last hebben van een hele sterke, machtige vakbond. En op het moment dat de discussie gaat spelen via de overheid in onderhandelingen met de vakbond en de leraren er eigenlijk een beetje staan bij te kijken, dan hebben ze weinig of geen kans om eigenlijk dat te bereiken wat ik net zei, van dat ze het systeem meer aanpast aan de onderwijsbehoeften van eerdere leerlingen. Leraren moeten weer aan het roer en in de wind gaan staan en moeten tegen hun vakbond zeggen van jongens, dit hebben we weer nodig, zodat we weer de ruimte krijgen om die dingen te doen die belangrijk zijn voor Oost-Kenjer. Want die hebben ze iedere dag voor naast zitten. En is dat vergelijkbaar in Nederland? Gebeurt dat in Nederland ook nog, als we het daar toch over hebben? Ja, nou, ik denk dat in Nederland, hoop ik dat ze dat oppikken, dat hier een sterke beweging is om weer samenwerkende groepen leraren eigenlijk aan het roer en in de wind te zetten. En wat dan vooral opvalt op zo'n regenachtige maandagmorgen in Remun, is dat het klimaat in Malta een stuk fijner is. Malta is a very nice island. It's a sunny island almost all year round. It is one of the 28 member states within the European Union. We're just 400,000 citizens in Malta. It is a very small island. It is very nice to visit, so I invite your viewers to visit Malta then.